In Pakistan is het huisarrest opgeheven van de vader van de Pakistanse atoombom, Abdul Qadir Khan. Hij is een held in eigen land omdat hij van Pakistan een kernmacht maakte. Maar de vorige regering plaatste hem onder huisarrest omdat hij de kerntechnologie zou hebben verkocht aan landen als Noord-Korea en Iran. Held of schurk, atoomgeleerde Khan is weer een vrij man. There are no winners and no losers. I think it has been a good judgment. At least I have got my freedom. De omstreden Khan is een van de grote wetenschappers achter het kernprogramma van Pakistan. Hij bemachtigt een deel van zijn kennis in Nederland. In de jaren 70 werkt hij bij Urenco in Almelo, waar verrijkt uranium wordt geproduceerd. Nadat Khan met atoomgeheimen naar Pakistan is gevlucht, veroordeelt Nederland hem tot 4 jaar cel wegens spionage. Die uitspraak wordt in hoger beroep teruggedraaid vanwege een vormfout. In 1998 houdt Pakistan zijn eerste succesvolle kernproef. Een paar jaar later onthult Khan dat hij de nucleaire geheimen ook heeft verkocht aan andere landen. Hij krijgt huisarrest en moet publiekelijk zijn excuses maken. My dear brothers and sisters, I have chosen to appear before you to offer my deepest regrets and unqualified apologies to a traumatized nation. De internationale gemeenschap is op zijn hoede nu de atoomspion weer vrij is. Maar daar trekt Khan zich niks van aan. I would be worried more what you say about me. Not what Bush says or what Dick Cheney says. I don't care. De atoomgeleerde zegt dat hij nog altijd trots is dat hij zijn land heeft kunnen beschermen tegen buurland India. Dat had eerder een kernwapen dan Pakistan.